Ik ben onderwijs naar Jannie in Serhuisterveen. Want die schreeuwde dus een berichtje dat ze best wel een sfeer hier gewoon heeft. En dat ze het lastig vindt om de lachpuntjes te zien. Een mooi pakketje zou voor haar al een lachpuntje wijzen. Dus ik hoop dat ze thuis is, zodat we haar in brengen kunnen. Ach, goeie. Goeie. Ben je Jannie? Ik ben Jannie, ja, Hulendal. Goedemiddag. Wat mooi. Kun je misschien krijgen een stapje naar voren doen? Dan kunnen we je wat beter zien. Ja. Ik zit net in de make-up en hier zit ik nog net goed. Ja, maar Dat hoeft ik niet. Lees die derde kerstdagen. Zou jij dat ook, toch? Ja. Johin is een berichtje schreeuwen. Ja, klopt. Want dan moet ik hier gewoon vertellen, joh. Kun je er Ja. iets over kwijt? Ja, ik ben heel portefeuille de laatste jaren eigenlijk. Waaronder mijn zoon en mijn huid en mijn mem die ziek is en ikzelf in mijn gezondheid. En daarna ik nog Aaron per maand scheiding zelf maken. Dus een hulprotte. Ja. Dus het weer wat lastig om echte lachpuntjes te vinden, schreeuwen, joh. En daarom inderdaad dacht ik van, ik maak mezelf een lachpuntje aan. Ja. Nou, heel dapper om ik even aan jezelf te denken. Dus ik hoop dat het een lachpuntje brengen kan, alsjeblieft. Ik vind het heel dankbaar en heel warm wat je hem dacht. Ja, want ik kwam het zien op Facebook en ik dacht, ja, dit maakt mezelf aan. Ja. Ja, lief. Nou, hartstikke gunt, alsjeblieft. Dank u wel.